Beste Toekanezen, beste vrienden, mijn naam is Kritische Wolf. Ik zat in eenheidsleiding van 2008 tot 2010 en was eenheidsleider van 2010 tot 2012. De scouts heb ik altijd ervaren als iets zeer leerrijk. Fantastische momenten meegemaakt. En er is toch één moment, als ik daarbij terugdenk, dat mij altijd zal bijblijven. Dat is de tocht door het Triglavgebergte op buitenlands kamp in Slovenië. We hebben daar toen, ondanks alle voorzorgen, enorm zwaar onweer op ons dak gehad. Drie kwartier lang hagel, zo groot als keien. En we zijn daar goed uitgekomen. En ik kan u verzekeren, als we daar toen s'avonds aan die berghut aankwamen, die halve liter pint, die heeft wel 8 euro gekost, maar die heeft gesmaakt gelijk als geen ander. Dat zijn zaken die je alleen maar meemaakt in het 5 Million Star Hotel. En dat is de scouts. En zoals Tamando het altijd zei, scouts is natuur en vriendschap, maar ook hard werken en genieten. Een goede tip dat ik zou willen meegeven aan de Toekanezen, ook zeker zij die in leiding staan en in stam. Scouting is een leerschool. Naast heel veel plezier maken, is dat een gratis school waar dat je zoveel life skills meeneemt en waar dat je bij Vlerik Management School heel veel geld voor moet neertellen. Zoals bij vele zaken is het zo dat je haalt eruit wat je zelf insteekt en in meervoud. En wat investeer je? En dat is de ondertitel van Les Scouts, die het heel goed zegt: du talent, du temps, du temps, du temps, du talent et du cœur. Dus dat betekent al uw passie inzetten, al uw liefde erin steken wat je hebt. Talent is er in overvloed en voor alles wat je nodig hebt in een eenheid is er wel ergens een talent dat rondloopt. Maar vooral heel veel tijd en energie steken en dan maak je iets ongelooflijk. Hoi, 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 Toekanezen. Deze keer voor de individuele opdracht hebben we iets heel speciaals. Geen boomke kap, maar boomke pimp. Dus kies jouw boom uit, goed pimpen, naar eigen goeddunken. Maak er een leuke foto van en instuur die handel. Veel succes, boomke pimp.